Melding dat mem en de zoon ruzie hadden in de woning. En die zoon had meldster onvallen en is agressief. Huiselijk geweld. Hij had zijn verhaal, zij had haar verhaal. De politie komt en giet ik weg. Wat helpt is dat er bij Gliekse melding dienen wordt bij Veilig Thuis, zodat een gezin hulp krijgen kan. Mekaar beter begrijpen willen, zo ik al heel aan schelen, zegt Marianne. Ik zag van binnenuit bij de politie, basisteam Snits. De werkdruk neemt toe en het respect neemt af. In een maatschappij die het wrakselt met grote vraagstukken. Reinoud, Kagor en Marianne nemen mij mee. Zij werken dag en nacht in de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marne in Zuidwest-Friesland. Maar hield niet minder collega's. Wat gebeurt er in een dienst? Wanneer komen zij in actie? En hoe? Wordt het advies en bevel? Het binnen de grote verhaal achter de vaardoor en de lietse meldings lis op stritten. Het is een warme zomerske als ik achter in de politieauto stap bij Marianne en Reinoud. Komt er dan aanrijdingsmateriaal in Schattenhouten, hoor? Hier had in ieder geval hier een pijltje mist. Nou, net mis. Nee. De diek heeft mist, ja. Ach. Een oud politieman, die nou op de ambulance werkt, had de vrouw bij hem thuis opvang. Marianne praat met haar en Reinoud regelt de zaken op het diek. Best zelf dan? Misschien kunnen we dat zelf ondermaaien. Een beetje specialisme. Nou, wie weet. Carrière switch. Ik denk dat makkelijker. Kijk, als je dat moddert er nog zo even omheen. Zie je niks meer van. Ja, het paaltje dat hebben we zelfstandig alweer op zijn plek gezet. Dus alleen een afsleep is voldoende over. Als ik moet helpen, dan zeg het maar, hè? Ja. Ik denk dat wij het laken. Straks nog wel een voor je. Hij heeft een vriezer vol, zegt hij. We krijgen een ieslolly van de oud-collega. De vrouw weet net hoe ze het in de twaalfpjelm opbotst is. Een nooiste maakt het hem zwargen oer haar rieden. Er wordt alleen maar de verkeerscoördinator en uiteindelijk wordt er een melding die bij het CBR. Je wilt het risico ook net nemen dat er iets ergens gebeurt. Dan dit keer is het een pijltje, maar we moeten wel voorkomen dat er een been of een oor onrieden wordt. Je mag nu even niet meer auto rijden. En wij maken even een melding naar het Centraal Bureau voor Rijvaardigheid. En die neemt even contact met u op. En dan gaan zij even onderzoeken of u nog fit bent en in staat bent om goed te kunnen autorijden. Ik wil niet zeggen dat het zo blijft. Hè. Als het CBR zegt van nou, wij vinden mevrouw nog goed genoeg om te rijden, kan het ook best zijn dat u het weer terugkrijgt. Maar wij vinden het wel belangrijk dat er even een onderzoek naar gedaan wordt. Die auto is dan vaak het enige vervoermiddel wat ze dan nog hebben. Dat is een beetje wat ritsen naar de winkel en wat sociale contacten. Maar ja, lastig, ja. Maar ja, was zij dit ook om de veiligheid van de oren weg te gebruiken. Juist. Ja. Hey, die orenbeen, die net die van hier, maar die oren twast, die op dat adres inschreeuwen. Weet we nou heen? Nee. Oké. Het is altijd wel mooi om van tevoren even te bescheren, want nou wordt er in de melding zijn dat er een veilig thuismelding opmaakt is, maar dat is dus in dit geval net bij dit ben het geval. Nee. Marianne en Reinoud binnen onderwijs naar een melding in de relationele sfeer. De ien beschuldigt de oor van drugsgebruik. Er is spul tussen beiden en de man had de politie bellen. En hoe vlieg je dit nou om? Ja, het is altijd, ik ga er altijd wel een beetje iepen in. Eerst maar eens even onweer wat er aan de hand is. Ja. Want het feit dat ze conflict heel drugs vaak er vooruit gaan, is er al wel het een en ander aan de hand.
Dus eerst maar eens in de partijen scheiden en dan even hier wat er los is. Dan last dan ik extra op de bijen die erbij binnen. Ja, ik zie ook altijd wel, sowieso, nou hebben we van tevoren al even zien wat voor banden, hoeveel banden er op de adres inskreust. In dit geval is dat Ingen. Maar de vrouw had nog 2 banden, dus het kan wezen dat die ook op het adres aanwezig binnen. Dus daar letten we altijd wel op. De man des huizes die staat al boeten nadat er is. En de vrouw die staat echt eruit. Dus het is wel duidelijk wie er woont heeft. Ja, wij zullen het verhaal even nooit. Ja. Goedenavond. Goedenavond. Kom maar. Ik zeg niet dat jij weg moet hoor, maar soms moet je misschien wel even voor wat het beste voor de situatie is. Dat hij drugs gebruikt. Hij zegt dat het niet zo is. Heb je een plekje waar je eventueel kan logeren? Jawel, Ja? ga je ook wel. Oké. Maar ik begrijp dat je zegt echt dat je de relatie wilt beëindigen. Dat je Ja. dit zegt. En zij heeft ook verteld dat jullie een soort van veiligheidsafspraken hebben. Dat als het niet gaat, dat een van beiden dan even weggaat, ergens anders logeert. Die adressen hebben jullie beiden wel. Jullie wonen hier samen hè? En je dochtertje woont hier. Ja, Het is zo goed dat je belt. Hè. Je kunt beter bellen voordat het gaat escaleren dan later. Zij gaat met jullie mee. ja. En de kleine gaat ook mee. Goed nadenken. En morgen dan komt het gebiedsteam. Die wordt even in kennis gesteld. Maar het feit dat wij hier nu zijn, dat geeft denk ik wel aan dat het zo niet verder kan. En dat er wel even wat anders moet. De sfeer hier is verder kalm, dus dan Tot gaan wij... Hoi. Nee, maar Mem gaat mij de dochter even naar een ooradres en dan slipt ze vannacht even. En dan zit ze morgen even contact aan met de hulpverlening. Ik ben dan super een soort van relatietherapeut. Ja, ja. De situatie die omschreven we dan in een veilig thuismelding. En die wordt dan opgestuurd. En veilig thuis zult van wat er al in het gezin zit. Hè. We moeten nog wat oorzien zetten worden. En die gaan er dan vanuit de hulpverleningskant mee aan de slag. En geen in het systeem zien, maar daarna heb ik geen melding meer van hun hond. Maar ik denk dat huiselijk geweld gewoon, dat ze is nooit helemaal uitbannen. Ik denk dat dat een utopie is. Maar ik denk dat een stukje communicatie en dat bij eigenlijk leren vanaf het begin hoe ze moeten communiceren en hoe ze conflicten kunnen oplossen of soms uit de wijk kunnen gaan. Ik denk dat daar, dat ik wel een stukje onder voorkant natuurlijk, maar dat daar al een goed begin maakt. Dat is de hipskwalen en ja, ouders thuis ik. Ja. Ja. Melding dat Mem en de zoon ruzie hadden in de wenning. En die zoon had meldster onvallen en is agressief. Zij is nou in de wenning en zoon die stiert boeten. En zij had dus correct bellen, dus daar gaan we nou heen. Is dat een bekend van je? Is hij bekend? Hij of zij maar? Ja, die Mem die is buurs wel bekend. Ik heb een tijdje net zo volle van haar jet, maar eerder wie zij wel een soort in beeld inderdaad, ja. Ja. Alleen voor de opvoedingsproblemen. Ja, Dat je wel bent, dan ben je wel echt Opvoeder. een opvoeder. En mishandelen, dat mij niet Nee. moet. Maar neem gewoon actief contact op. Want zij kun je hem wel met andere dingen helpen waar wij even gewoon net van kunnen. Sterkte. Sterkte er mooi. Hoi. Zit ik een gezinsvoogd in het gezin, dus daar speelt het wel van alles. Maar ja, hij wie dus net met thuis, dus er weer geen dreiging meer. Dus wel is het verst hebben we mij een melding op naar Veilig Thuis. En nou zitten we in de omgeving zien of we hem nog ergens aan kunnen treffen op de scooter. Ik maak altijd wel graag met beide partijen even in gesprek. En in ieder geval het 10 keer binnen ik 2 hele oren verhalen, omdat het de beleving. Zou ik me wel uit. Ja. Meestal denk ik dan, ja, wat hek eigenlijk een bizarre baan. Maar wat mooi werk ook eigenlijk. Het is een grote wond. Dat moet in ieder geval hechten worden. Maar die jongen is ook wat
Wat een gekke kleur in het gezicht. We hebben hier wat er aan de hoorn is.